vandaag als voorbeeld, vandaag staan er een stukken in dat je met dan 175, 180 kwam op de vlakke stukken. Echt, vandaag is een hartstikke leuke dag geweest. Echt, je hebt vandaag plezier gehad in het rally gebeuren. En daar zijn we gewoon hier gekomen, dat vind ik leuk. Bonjour les amis!